heb gevoelens voor Louise. Dat is alles. Dus je hebt ook gevoelens voor hem? Maar nee, dat wou ik hem net zeggen. Als jij zegt dat er niks is tussen jullie, dan geloof ik jou. Kom je? Hij heeft mij gekust. Als jij nog één keer rustig valt, dan krijgt hij met mij te maken. Trap het gewoon af en neem je vriendinneke ook maar mee. Dit gaat ervoor zorgen dat die deur geblokkeerd wordt. Gasmaskers. Ja. En die werken. Ja, ik hoop. Jonas! Die gasmaskers werken niet! Twee keer de melodie spelen! Tweede deur. Wat doen we? Wachten. Lapis temporis. Als jullie me incorrect openen, dan openen jullie een rampzalige bron. Zou het kunnen dat we eerst hier iets moeten oplossen of zo, voordat we dat loskrijgen? Die raadsels beginnen stil aan mijn voeten uit te hangen. Ik wil die stomme steen niet. Jongens, ik ben het kotsbeer. We zijn echt bijna op de kast. Jongens, wacht. Ik denk dat de grendels iets te maken hebben met dat raadsel. Als we dat raadsel oplossen, dat die sloten ontgrendelen en dat we de box dan kunnen meenemen. 320 kilometer per uur en drie wezens. Een mens, een jachtluipaard en een mier. Ik denk dat we één van die drie knopjes moeten indrukken om aan te duiden welke van de drie de snelheid van 320 km per uur kan halen. Dat gaat de mens sowieso niet zijn, hè? Die mier gaat het ook sowieso niet zijn, want die mier is veel te klein om zo snel te lopen, denk ik. Dan is het de jachtluipaard. Alright, Marcus, jachtluipaard dat is. Wacht. Moeten we dat eerst niet opzoeken? Opzoeken? Sam. Internet gaan vinden. Hey, internet. Hier staat dat de kaken van een vampiermier aan 320 km per uur kunnen bewegen. Het was dus een strikvraag. Geen enkel dier kan zo snel lopen. In een box? Serieus? Kom, we nemen dat ding mee. Maar voorzichtig, hè, man. Ja, Sam. Doe je dat. Klaar. Kom aan, Sam. Laat de spierballen zien. Ik snap het niet. Die lieten mij gewoon passeren. Dus ze deden helemaal niks? Nee. Zot, hè? Hey, zie je? Goeie move, Smit. Slim de Smit gaat gelijk de Smit. Ja. Hey, stranger. Hey. Hey.
Hey. Zeg, straks filmpje checken? Of gewoon thuis blijven met pizza? Jij mocht kiezen. Ja, kijk hoe. Ja, voor pizza of voor filmpje? Kijk hoe. Zeker, Safa? Ja. Ja, filmavond en een pizza-date samen. Super, het is perfect. Maar nu, nu moet ik eerst nog iets voor school doen. Ja. Oké, okay. Tot straks. Ja. Toch allemaal mee bezig. Mannetjes, ik zweer het, Ward heeft iets in de gaten, hè? Nee, hij keek naar ons met zo'n blik van, wat gaan die nu weer doen? Ik zeg, hij weet iets, hij weet iets. Sam, pa gaat hier echt niks komen zoeken. Zouden hier ook 12 campussen in zitten? Aan de grote te zien. Ja. Yep. Zeg, zouden we de deur niet op slot doen? Sam, kom. Sam. Ja, voorzichtig. Campus 1. Papiertje. The bones of a baby you must count. Now shape the hands after the amount. Dus we moeten de botten van een baby tellen en met die handen dat getal vormen, of wat? Oké, pak jullie gsm. Oké. Ja. 350. Wat? 350? Zoveel? Dat gaat toch niet weer zo'n strikvraag zijn, hè? Sam, pa gaat hier echt niet binnenkomen. We hebben twee stenen gevonden zonder dat hij het door had. Dat gaat nu echt niet anders zijn. Dat zeg jij. Kijk, meisjes, het internet is duidelijk, hè? Een baby heeft 350 potten. Gewoon blijven checken. Blijven dubbel checken. Alles oké met jou? Ja, ja. Zeker? Ook met Noah en Tigo? Het is ingewikkeld. Volg gewoon je hart, schat. Hè? Dan komt alles altijd goed. Ja. Lou, ja. Kom. Jongens, iedereen. We gaan beginnen. En vanaf vandaag gaan we starten met een nieuw nummer. Dat van Tigo en Louise. Ja, volgens mij is het echt het ideale nummer waarmee we kunnen shinen tijdens die tweede try-out. Free, ik denk echt niet dat dat zo'n goed idee is om nu... Dan... Maar jawel, ik heb zelf al de ideale coach uitgenodigd om ons daarbij te helpen. Tada! Olivier, oh, ik heb je zo hard gemist. Hey, Chris Marble, dat zou ik voor geen geld van de wereld willen missen, hoor. En jij dat zo geheim houden? Ja, ja. De max. Ja, maar Sam, we gaan beginnen met repeteren, dus stop maar met die chips. En iedereen, hup, op het podium. Hey, dat is mijn chips, hè, man. Sam? Oké, iedereen, we doen het dus nog een keer, maar deze keer doet Noah Tigus een stuk. Right. Nee. Volgens mij is het echt geen goed idee. Noah, we proberen het gewoon. Dan kijk ik naar jou en dan begint er opslag een nieuw seizoen. Staat alles in bloei, ik neem je hand en ik weet niet wat te doen. Toen neem me mee, het was al jouw lente, door bos en door zee, door talen en bergen, ontdooi me. Smelt met me mee.
dat is niet slecht. Maar ik mis wel wat magie. Nog eens over nadenken? Ja. Oké, iedereen, jullie kunnen gaan. Maar onthoud, de tweede try-out komt echt dichterbij. Hè. Kom aan. Allee, op. Free, is er echt niemand anders die dat nummer van Tigo kan zingen een stuk? Je moet het gewoon proberen. Ja, Olivier. Het is de eerste keer dat... Noah, kunnen we even praten? Jongens. Komt goed. Alsjeblieft. Waarom negeer je mij? Ik wil gewoon maar ruimte. Oké? Ruimte? Wil je het dan uitmaken? Nee, gewoon... Ik wil een beetje kunnen nadenken. Ik heb afgesproken met Sam nu. Die denkt nog altijd dat pa iets in de gaten heeft. Ciao. Nee, Bart, niet doen. Wat is dit? Blijf er mijn poten vanaf, dat zijn uw zaken. Noah? Wat zit daaronder? En wat is hier verdomme aan de hand? Noah, ik ga hier niet weg voor u mij de waarheid vertelt.